For me, it's mostly when men think that they have superpower over us and they can dictate what we should do, what we should wear, how we should act. Steeds meer jongeren volgen Andrew Tate of Jordan Peterson op sociale media. Zij promoten stereotype mannelijke eigenschappen die anderen als toxisch zien. Maar wat is toxic masculinity nu eigenlijk? En wanneer wordt het echt schadelijk? In deze aflevering van Vraag de Expert gaan we hierover met jullie in gesprek en stellen we al jullie vragen aan een expert. Kijk je soms naar video's van Andrew Tate of Jordan Peterson? Absoluut niet. Nee. Bewust nee. Ik ken de figuur hoor, maar nee, ik probeer daar ver van weg te blijven. Ik denk dat sowieso ook een jonger publiek is dat hij zich opricht. Yeah, I've seen a couple of his videos on TikTok. That's really bad. En who else? Jordan Peterson, I seen on Joe Rogan. I watched him on there. That was interesting. Very interesting to listen to. En wat vond je daarvan? Ik werd daar redelijk boos van, want ik heb 2 jaar geleden zo'n periode gehad dat ik zo'n extreme feminist was, omdat ik op een school zat waar ik mij niet zo gerespecteerd voelde. En dan was ik echt extreem feministisch, wat ik nu niet meer ben, omdat ik dat ook niet voel dat nodig is. Maar ik werd daar wel boos van. De term toxic masculinity komt jou misschien wel bekend voor. Waar denk je aan als je dat hoort? Ik denk aan mannen die zichzelf willen bewijzen. De hele tijd tegenover de samenleving, tegenover vrouwen, tegenover hunzelf. Die zich altijd sterk moeten willen voordoen. Op een heel giftige manier die andere mensen heel hard beïnvloedt. Toxic, dat is niet goed. Ik denk masculinity is belangrijk, maar niet toxic masculinity. En denk je dat dat schadelijk is voor onze maatschappij? En op welke manier dan? Ja, ik denk absoluut dat het schadelijk is. Niet alleen voor de mensen die ermee in aanraking komen, maar ook voor de jongens zelf. Het is wel heftig dat er zoveel dingen op mensen worden gelegd, dat ze moeten bewijzen en moeten sterk zijn de hele tijd. En ook voor de mensen die ermee in aanraking komen is het wel heftig om zich een beetje kleiner te voelen en onderdrukt. En ik denk dat dat zeker schadelijk is. Ja. Heel schadelijk, ja. Net omdat dat zoiets, dat is niet echt, je kunt daar niet echt je vinger op leggen, hè. Dat zijn zo kleine dingetjes, hè. Dus dat is heel moeilijk. Je kunt daar ook geen regelgeving of zo voor gaan in de wereld roepen. Je kunt niet gaan mensen op de vinger stikken omdat dit mag niet en dit mag wel, maar dit mag soms en dat mag. Dus dat is ook vooral een beetje aanvoelen gewoon. Zo van, doe gewoon. Snap je? Doe alsof je tegen een man of tegen een vrouw doet, maakt misschien dat onderscheid niet als dat even kan. Ja, ik denk dat wel, maar ik denk wel dat je dat even goed bij vrouwen kan hebben, dat je gewoon heel onzeker bent en dat je denkt van, dat je veel twijfels hebt over een relatie omdat je niet zeker weet of dat goed gaat aflopen. Dus op dat vlak van relaties denk ik wel dat dat in 2 richtingen gaat, maar ja, mannen hebben sowieso gewoon nog steeds meer macht, dus ik denk wel dat dat een probleem is. Ik ben Michiel van der Pad, ik ben 30 jaar en ik werk rond het thema van mannen, feminisme en gendergelijkheid. Ik heb een eigen organisatie hier in Brussel, dat heet Liminal, waarmee ik praatgroepen organiseer voor mannen, maar ook projecten doe om mannen meer te betrekken bij conversaties rondom gendergelijkheid. Ik werk ook voor de Nederlandstalige Vrouwenraad in Brussel, dat is een lobbyorganisatie voor vrouwenrechten. Just a definition. I want to know the definition of toxic masculinity, because I don't really know it. Er zijn geen eenduidige definities voor. Toxische mannelijkheid gaat wel vaak... het zijn eigenlijk gedragingen of uitingen die een ongelijkheid tussen mannen en vrouwen, die dat bestendigen ofwel verergeren. Het is vaak een soort een vrij traditioneel of normatief idee over wat een man hoort te zijn. En dat wordt dan vaak sterk overdreven, of het is een uitvergroting daarvan. En dan kan het toxisch worden. Dus bijvoorbeeld als je kijkt naar het idee dat mannen sterk zouden moeten zijn. Dat hoeft op zichzelf nog niet echt toxisch te zijn. Maar als het zich bijvoorbeeld uit in agressie tegen andere mannen, maar ook tegen vrouwen. Of tegen het heel erg sterk onderdrukken van je eigen emoties of gevoelsleven. Dan wordt het vaak wel toxisch genoemd. En wat heel belangrijk is denk ik dat toxische mannelijkheid gaat altijd samen met een afwijzing van het vrouwelijke. Dus van het feminine. Dus eigenlijk is er altijd een soort bewijsdrang en een soort competitie om te laten zien hoe mannelijk je bent. En dat doe je eigenlijk vooral door te laten zien dat je vooral niet vrouwelijk bent.
The question is why people have toxic masculinity. Why? Ja, waardoor het komt door het patriarchaat. Dat is een systeem waar we ongeveer 10.000 jaar in leven, volgens mij. Wat natuurlijk in heel veel verschillende vormen en verschillende maten aanwezig is geweest. Maar ja, wat uiteindelijk op dat idee neerkomt dat mannen en vrouwen zijn zeer anders en ze hebben een andere rol in de maatschappij. En de positie van de man op die maatschappelijke ladder is hoger dan die van de vrouw. En daar is dat eigenlijk allemaal op gebaseerd. Wat ik me wel soms afvraag als we het hebben over de tegenwoordige tijd. Ik weet niet of we het ook nog over influencers zou gaan hebben, maar ik bedoel, een Andrew Tate die was er niet echt volgens mij in de jaren 60. Dus wat ik wel het idee heb is omdat dus die emancipatie een bepaalde orde aan het doorbreken is, dat sommige mannen zich inderdaad bedreigd voelen en heel erg op hun strepen gaan staan. En eigenlijk nog nauwer gaan afkaderen wat betekent het om een man te zijn. En nog harder gaan afstraffen als mensen daarvan afwijken. Ja, ik vraag me af of dat vooral komt uit onzekerheid bij mannen en jongens, of dat eerder komt uit ego en niet gewoon zijn en terechtgesteld worden. Best wel vaak krijg je het idee van mannen die zeggen dat ze niet begrijpen waarom dat nu ineens een probleem is. Een man die al heel lang bij hetzelfde bedrijf werkt en altijd dezelfde soort opmerkingen of grappen maakt en dan ineens nu te horen krijgt van ja, dat vinden we eigenlijk niet oké. En dan denk je van ja, wat is dit voor waanzin, wat is hier allemaal veranderd? Dus ja, ik denk dat dat wel echt, bij veel mannen valt dat een beetje rauw op hun dak. En die weten niet zo goed hoe ze daarmee willen omgaan. Ik ben wel empathisch met mannen die zich een beetje verloren voelen. Want natuurlijk, de genderrollen zijn veranderd. De vanzelfsprekendheid van welke rol je als man binnen de maatschappij hebt, die vanzelfsprekendheid is inderdaad een beetje weg. Maar ik vind het niet helemaal correct om te zeggen, ja, dat komt door dat feminisme, dat komt allemaal daardoor. Want er zijn ook heel veel mannen die er geen enkel probleem mee hebben dat die genderrollen veranderen. Hoe dat toxic masculinity ook op mannen werkt, want ik weet dat er heel veel onderzoek is naar vrouwen, hoe dat wij ons onderdrukt voelen, maar ik vraag me af of dat er ook onderzoek is naar mannen toe. Ja, om gewoon wat feiten te benoemen. Dus de effecten op vrouwen die zijn inderdaad redelijk bekend. Denk bijvoorbeeld aan geweld tegen vrouwen. In Nederland wordt er elke 8 dagen gemiddeld en in België elke 14 dagen gemiddeld een vrouw vermoord door een man. Meestal een partner of ex-partner die eigenlijk probeert complete controle over het leven te hebben van die persoon. Er is ook veel geweld van mannen tegen andere mannen. Mannen zijn uiteindelijk ook heel vaak slachtoffer van geweld. Dus dat is al iets waar ze eigenlijk onder te lijden hebben. Maar daarnaast denk ik ook bijvoorbeeld aan cijfers over zelfdoding. Dus in Nederland zijn er 2 keer zoveel mannen als vrouwen die een einde aan hun eigen leven maken. En in België is dat zelfs bijna 3 keer zoveel. Ja, en dat is toch echt wel te relateren aan het feit dat mannen die psychologische problemen hebben, dat die veel minder snel daar hulp voor gaan zoeken dan vrouwen dat doen. Ja, toxische mannelijkheid zorgt er ook voor dat mannen makkelijker verslaafd raken aan substanties. Wederom, het is weer een soort kopingsmechanisme. Niet kunnen omgaan met bepaalde tegenslag of problemen in je leven en dan maar kiezen voor verdoving door verschillende middelen. How do they see in the future if the masculine toxicity can be lower? How can it change? How men can be better? Nou ja, het is sowieso een dynamisch gegeven. Er is ook best wel veel kritiek op de term toxische mannelijkheid. Omdat veel mensen denken, maar betekent dat het alle mannen toxisch zijn? Of betekent dat mannelijkheid op zichzelf niet toxisch is? Maar het gaat echt om gedragingen en houdingen en je gedrag kan veranderen. En ja, hoe dat in de toekomst verandert, de algemene trends, kan ik niet voorspellen. Wat me soms wel zorgen maakt is dat met name de jonge generaties, Gen Z, daar komen af en toe wat onderzoeken naar buiten waar het lijkt dat de meisjes steeds progressiever worden en de jongens steeds conservatiever worden. En dan met name ook op het gebied van ideeën over gender en ook LGBTQIA-rechten. Dus ja, ik ben soms bang dat een soort sneeuwbaleffect is wat alleen maar erger wordt en wat ook een soort splitsing tussen de genders of zo kan veroorzaken.
Waarbij je heel makkelijk weer in die retoriek belandt dat het een soort strijd tussen de seksen is. Wat naar mijn idee absoluut niet het geval is. Ik denk, we hebben allemaal de mogelijkheid om invloed te hebben over onze eigen toxiciteit, maar ook anderen te wijzen op hun verantwoordelijkheid. En soms te durven zeggen dat je iets hoort waar je het niet mee eens bent of waarvan je denkt dat creëert een sfeer die vijandig is naar vrouwen toe of naar alles wat als feminien wordt gezien, naar queerpersonen toe. En dat je daar wat van probeert te zeggen. Ja, en vooral, hoe kunnen we dat aanpakken? Hè? Zoals je zegt, wat doe je als je dat ziet, dat iemand zich zo gedraagt? Ik denk een van de lastigste dingen van deze onderwerpen is omdat toxic masculinity zelf, omdat het een beetje die fragiliteit heeft, voelen heel veel mannen als ze zich daarop worden aangesproken van wat je doet, dat is eigenlijk niet oké, dat is misschien schadelijk voor mij of voor anderen. Dat mensen daar heel vaak defensief op reageren. Die zeggen van, dat heeft niks met mij te maken en het gaat niet over mij en dat is niet waar. Dus eigenlijk een onderdeel van die toxische mannelijkheid is al, ik wil eigenlijk niet echt naar jou luisteren. En ik blijf aan mijn eigen gelijk en ik ga me niet aanpassen. Dus dat maakt het denk ik heel lastig. We hebben allemaal een bepaalde verantwoordelijkheid hierin. En ik denk dat er best ook mensen, mannen, iedereen mogen best ook wel dwingen om een bepaalde keuze te maken. Je mag mensen vragen, vind je het belangrijk dat mannen en vrouwen gelijke rechten hebben? Vind je het belangrijk dat zij gelijke kansen hebben? Vind je het belangrijk dat mannen en vrouwen een gelijkwaardige rol hebben in het huishouden of in het opvoeden van kinderen? Die vragen moet je best wel stellen en als een man daar nee op antwoordt, ik vind dat niet, dan is dat lastig. Dan moeten we denk ik door een goed voorbeeld laten zien dat het ook anders kan en misschien open blijven voor dialoog. Maar als het antwoord ja is, dan mogen we ook echt wel, zeker mannen, wijzen op de verantwoordelijkheid die ze dan hebben om die waarden ook echt te gaan uitdragen. Want er is nog best wel een groot verschil, denk ik, tussen het hoeveelheid mannen die waarden in principe steunt, maar die ze in de praktijk nog niet heel erg goed in uitvoering brengt. Voilà, dit was alweer een nieuwe aflevering van Vraag de Expert. Heb je zelf nog vragen of wil je graag een ander onderwerp aankaarten? Laat het ons zeker weten in de comments hieronder. Like, subscribe en tot de volgende keer.